Dames en heren, welkom. Het is maandag 17 januari. Wij zitten hier met een geweldige tafel vol met mensen in Ternaert, in het dorpshuis. En we hadden het allerliefste gehad dat jullie hier allemaal vanavond ook konden zijn. Maar helaas belemmert corona dat. Maar toch een informatieve avond van de gebiedscommissie in oprichting. Een corona-editie die u allemaal thuis kunt bekijken op heel verschillende manieren. Sommige mensen zijn misschien nu ook wel live ingelogd via RTV Noordoost-Friesland, dat u het thuis gewoon op televisie kijkt. Er zijn linkjes gedeeld om het via de website online te kunnen bekijken. Ja, en het kan ook best zijn dat u op een andere dag naar deze uitzending kijkt, omdat u op de avond van de uitzending verhinderd bent en achteraf het linkje krijgt en denkt ik ga op mijn eigen tijd, op mijn eigen gemak rustig nog eens nakijken. Er gaat hier tussen 7:30 en 7:20 flink het gesprek gevoerd worden over de spelregels waar de gebiedscommissie in oprichting de afgelopen jaar, denk ik ongeveer, Bart Bakker, aan heeft gewerkt. Mijn naam is Jaap Jepma. Ik mag jullie als gespreksleider vanavond door de avond loodsen. En dat betekent dat ik de mensen hier aan tafel zoveel mogelijk het woord geef. Maar ook u thuis heeft de gelegenheid om opmerkingen te maken, ideeën te delen en suggesties te doen. En dat kan door gebruik te maken van een telefoonnummer en daar WhatsApp of sms op te gebruiken. En dat telefoonnummer, dat lees ik gelijk maar even voor, dat is 06 20 06 74 22. En als u dat nummer even noteert of gelijk in uw telefoon zet, dan kunt u gedurende de hele avond in ieder geval opmerkingen maken. En eigenlijk een beetje doen alsof u hier vanavond ook met ons aan tafel zit. Voordat we de inhoud induiken, misschien goed om even kennis te maken met iedereen die rond de tafel zit. Ik zei net al, Bart Bakker, voorzitter van de gebiedscommissie in oprichting. Ik kan me voorstellen dat het voor mensen prettig is om nog even weer te weten, hoe zit dat nou met de gebiedscommissie? Want dit verhoudt zich tot het omgevingsproces Ternaert. Ja. Veel in gebeurt. Wie zijn jullie? Wat doen jullie? Ja, klopt. Nou, alles heeft te maken met de NAM die zegt, wij willen gas gaan boren hier in Ternaert en onder de Waddenzee. Nou, daar is de overheid mee bezig om daar een vergunning voor af te geven. Die is er nog niet. En daar komen we later ook nog even op terug van waar dat dan is. Mm-hmm. En hoewel de overheden hier in Friesland hebben gezegd, wij zijn tegen gasboring. Dat hebben ze gewoon via een statement duidelijk gemaakt. En ook via zienswijze. Hebben ze toch een afspraak gemaakt met het ministerie van, als er gas geboord gaat worden en er zijn opbrengsten, dan willen we in dit gebied niet alleen de lasten hebben, maar ook de lusten. Mm-hmm. En ze hebben eigenlijk voor elkaar gekregen dat als er gas gewonnen gaat worden, dat dit gebied 60 miljoen euro krijgt. Mm-hmm. En diezelfde overheden hebben gezegd, nou dan willen we graag dat er spelregels zijn. Dat dat goed besteed gaat worden in dit gebied. En die hebben niet bedacht, wij zetten daar een ambtenaar op die een mooie notitie schrijft en dan zetten we daar een hamer op. Nee, die hebben gezegd, wij willen mensen uit het gebied hebben die betrokken zijn, die deskundig zijn, die verbanden hebben met dorpsbelangen. En die laten we spelregels maken. Okay. En nou, die zitten hier ook. Een aantal aan tafel en een aantal daar. En dat zijn mensen uit dorpsbelangen, themadeskundigen en ook de overheden waren erbij. En nou, wat wij vanavond presenteren is wat wij denken dat goede spelregels zijn, rond 3 thema's. En daar willen we heel graag reactie op hebben van, hebben we daar goed over nagedacht? Hebben we niet iets vergeten? Is er iets onduidelijk wat we nog nader moeten toelichten? Nou, daar gaat het om. Dat betekent dus ook, die spelregels zijn nog niet af in beton gegoten. Nee. Op het moment dat iemand hier vanavond iets hoort en denkt ik heb goede ideeën daarover, dan kun je die inbrengen. Heel graag. Ja. Ja. Want sommige mensen hebben misschien ook de spelregels al gezien. Hè? Degenen die zich hebben aangemeld voor de avond, die hebben handouts thuisgestuurd gekregen waarin de spelregels zijn uitgewerkt. Als u zich nou niet had aangemeld, maar denkt van verrek, ik zou toch wel graag ook die spelregels willen zien. Ze staan inmiddels ook op de website Noord-Eerst Friesland onder het kopje van de gebiedscommissie. Dus daar kunt u ze ook al inkijken. Dus dat kan morgen, rustig ook nog even na afloop. Maar als u zegt in aanvulling op wat er vanavond allemaal gebeurt, wil ik ze vast bekijken, dan kunt u ze er misschien ook nog even bijpakken. Dit is het gezelschap met wie jullie dat allemaal hebben gedaan. Hè? Ja. Een jaar lang inmiddels onderweg of langer? Nee, langer. We zijn oktober 2020 begonnen hier in Ternaert. Ja. Hadden een planning die veel korter was in de tijd, maar ook corona heeft ons dwars gezeten. En we hebben elke keer tegen elkaar gezegd, kwaliteit voor snelheid. En daar ben ik wel blij mee overigens. Ja. En wij denken dus dat we nu die kwaliteit hebben om dat te presenteren. Ja. Ik kom zo nog weer uitgebreider bij jou terug. Laten we eerst even kennis maken wie er nog meer aan tafel zitten. Want met elkaar hard gewerkt, Emiel Hendricks. Jullie zijn met verschillende thema's bezig geweest in die hele periode.
Jij stond aan de lat voor één van die thema's, hè? Ja, klopt. Als voorzitter. Ik was voorzitter van de werkgroep over het thema energietransitie. En wij hebben met mensen vanuit de gebiedscommissie in oprichting en een aantal experts van buitenaf nagedacht over welke spelregels we moeten hanteren als het geld er komt. Hoe we die mensen zeg maar, tegemoet kunnen komen op het gebied van de energietransitie. Ja, en nou weet niet iedereen natuurlijk die kijkt wie Emiel Hendricks is. Wat is jouw betrokkenheid tot het gebied? Ik woon zelf in Anjem. Ik ben voorzitter van de energiecoöperatie in Anjem. En ik heb een technische achtergrond. Ik ben erg geïnteresseerd, altijd al geweest in verduurzaming en energie. Ja. En vanuit die rol probeer ik zeg maar, de kennis die ik heb te delen met anderen om te zorgen dat we een betere samenleving krijgen, een duurzamere samenleving. Ja, en je had een hele hoop mensen bij jou in die werkgroep om samen met elkaar op te denken? Ja, we waren met z'n 5. We hadden iemand vanuit de gemeente, we hadden iemand vanuit de Thuis Wonen, we hadden iemand vanuit de gebiedscommissie zelf en we hadden iemand vanuit Ten Aard. Oké. Hartstikke mooi. We gaan straks horen wat jullie dan precies allemaal hebben gedaan. Hè? Want daar heb je ook een paar plaatjes bij. Eerst even naar de andere kant van de tafel. Daar zit Jeannette Dekker. Ja. Bezig gehouden met sociaal-economische vitaliteit. Ja. Dat is misschien niet voor iedereen helder wat dat dan precies inhoudt. Nee, dat kan me voorstellen. Kort toelichten? Jazeker, graag. Sociale economische vitaliteit gaat over veranderingen. Veranderingen in het sociale domein en economische veranderingen. En vitaliteit gaat erover hoe je daarmee omgaat. Of je er daarvoor kunt zorgen dat het beter wordt of juist niet. Mm-hmm. En wij als werkgroep hebben juist heel erg nagedacht hoe je dat geld wat wellicht deze kant uitkomt kunt benutten om de sociaal-economische vitaliteit beter te maken. Dan gaat het echt over de mensen en hun omgeving, hun werk, hun wonen, al dat soort thema's moet ik dan aan denken? Precies, het gaat vooral over de mensen. Okay. Het gaat vooral over de mensen. Okay. Ja, en dat maakte het heel leuk. Ja, precies. Hey, en wat voor rol heb jij in het gebied dat je uitverkoren bent geweest om op deze plek te mogen zitten als voorzitter dan? Want... Nou, ik vond het ook ontzettend leuk om dit te mogen doen. En mijn rol in deze regio is dat ik bestuurder ben van Thuis Wonen, woningcorporatie hier in Noord-Oost-Friesland. Ja, dus je komt hier beroepsmatig in ieder geval dagelijks. Ja? Zeker. En ik kom er niet alleen, maar ik ben er ook heel veel van mijn tijd mee bezig wat hier speelt. Ik heb veel gesprekken met de mensen hier, maar ik lees er ook heel erg veel. En we praten daar in de organisatie ook heel erg veel over. Okay. Dus ik ben heel betrokken. Mooi. We komen straks ook uitgebreider bij jou terug om te horen wat er dan binnen die werkgroep Sociaal-Economische Vitaliteit is gebeurd. Net als bij Emiel, zo'n 5, 6 mensen daarin waarmee je met elkaar had nagedacht. Ja. Mensen uit het gebied, 2 actieve bewoners, eentje uit Wierum en eentje uit Ter Aard. Ja. Maar ook een culturele onderneemster, maar ook een ondernemer die hier actief is in deze regio. En iemand zeg maar, vanuit de ambtenarij die heel erg betrokken is en die ook hele mooie bijdrage heeft geleverd. Okay. Mooi. Dan naar Robert Graveland. Je hebt je bezig gehouden met zoetwatermanagement. Klopt. Ik zei vooraf, dat is een prozaïsche titel. Ja. Waar gaat dat over als het gaat om zoetwatermanagement? Nou, het vertaalt eigenlijk met iets over de aanpak. Hè? Want waar het om gaat is dat zeg maar, we hebben te maken vanuit het klimaat met een zeespiegel die stijgt. Ja. We hebben met de gaswinning te maken met bodemdruk, met bodemdaling. Mm-hmm. Waardoor eigenlijk het zouter worden van het grondwater en ook slootwater, dat enorm versterkt. Dat zien we al. Ja. Zeker in de afgelopen 3 jaar hebben we dat veel gezien. Het afgelopen jaar was eigenlijk een nat jaar, maar daarvoor waren het droge jaren. Kwamen er ook problemen, gewasschade. En dat was ernstig eigenlijk met een behoorlijke impact. Nou, dit richt zich erop om een deel daarvan in te zetten voor de oplossing. Hoe gaan we om met zoetwater? Ja, dus vooral is een uitdaging ook die de landbouw eigenlijk nodig heeft om toekomstbestendig te worden? Ja, dat is juist. Het is een van de uitdagingen waar de landbouwbedrijven voor staan. Ja. En dan kijk je eigenlijk naar wat dan heet de noordelijke kleischil. Het gebied net binnen de dijken. Ja. Wat helemaal langs de Waddenkust eigenlijk een pootgoed-exportgebied is. Mm-hmm. En dat gaat naar zo'n 90 landen over de wereld heen. Okay. En dat is dus een enorme rijke bron die we moeten behouden.
En daarvoor zetten we deze middelen in, zodat die telers daar hun onderneming op kunnen beschermen eigenlijk, door het zoete watergoed in te zetten. Het is een heel belangrijk economisch thema eigenlijk voor de toekomst om bezig te zijn met het beheren van die waterkwaliteit. Ja, nou niet alleen economisch, maar het is zelfs ook, voor de teler is het economisch, het blijft een ondernemer. Maar vanuit de missie heeft het ook te maken met wereldvoedselvoorziening. En als je dan onthoudt dat de Arabische lente gewoon begonnen is met tekort aan voedsel. En onze missie van Nederland met heel veel export is eigenlijk de wereldvoedselvoorziening helpen. Ja, dan draagt dat eigenlijk nog bij tot een groter doel. Maar dat raakt dus een heel lokaal probleem ook hier in Ten Aard en de omgeving. Ja. Oké, mooi. Ik doe mijn stoel even achteruit, want dan keer ik naar rechts. Want daar staat Karin Wierda, secretaris van de gebiedscommissie in oprichting. Vanavond eigenlijk ook, hè? Want er gebeurt hier van alles in deze pop-up studio, maar mensen kunnen daarop reageren. En ik noemde net dat telefoonnummer. Mensen die die gebruik maken van die telefoon, WhatsApp of sms, die komen bij jou terecht. Dit komt bij mij binnen. Hier ligt het mobieltje. Ik heb het eerste berichtje ook al binnen, dus het werkt allemaal. Heel goed. Als het nodig is, dan breek ik eventjes in. Ja, hartstikke mooi. Ik noemde dat telefoonnummer zojuist al. Hè? En als u hem even installeert in de telefoon, dan kunt u in ieder geval heel makkelijk die vragen ook stellen. En als ze zo'n berichtje sturen, dan zie jij niet van wie dat afkomstig is. Dus als iemand nou thuis denkt van, maar ik heb een hele goede vraag. En het is eigenlijk wel heel erg mooi als iedereen weet dat ik die heb gesteld. Dan moet je je naam er ook even bij zetten. Hè? Want dan kunnen we die er vanavond ook aan verbinden. Dat kan misschien ook nog wel eeuwige roem opleveren, Bart Bakker, toch? Want jullie zijn op zoek naar gewoon echt ook wel de wisselwerking met mensen die kijken. Van hebben wij ons werk goed gedaan? Doen we de goede dingen goed? En als we op deze manier aan de slag gaan, wordt het gebied daar dan blij van. Beter van. Ja. De plus. Ja. Het moet een maatschappelijke plus worden. Ja. En wij hebben er een aantal dingen voor bedacht. En wij willen nu eigenlijk toetsen van of dat goed landt. Ja. Of dat aansluit bij wat de mensen willen. Ja. Wat wel belangrijk is, volgens mij, jullie hebben als gebiedscommissie, jullie hebben niet gediscussieerd over gaswinning, nee. En of überhaupt zo'n gebiedsfonds wel moet. Dat valt buiten de scope, hè? Ja, klopt. Voor ons was het gegeven dat er wellicht een geld komt in het gebiedsfonds. Ja. En onze opdracht was om daar spelregels voor te bedenken. Ja. En we hebben allemaal wel opvattingen over het wel of niet gas winnen. Maar daar hebben we ons niet mee bezig gehouden. Nee. Dus daar gaan we het vanavond ook niet over hebben. Nee. Oké, we gaan kijken naar de spelregels die jullie hebben bedacht om het gebiedsfonds goed te laten werken. Ja. Nou zijn jullie een commissie in oprichting. Dus dat betekent dat jullie een beetje een soort tijdelijke status hebben. Ja. Zijn jullie dan na vanavond of overmorgen, als je de opmerkingen hebt verwerkt, weg? Hoe moet ik dat ongeveer zien? Ja, ik denk het wel. Als wij onze opdracht klaar hebben, dan gaan we dat rapporteren aan de overheden. Ja. Die onze opdrachtgever zijn. Hè, het wetterskip, de provincie en de gemeente. Ja. En die gaan dan kijken of ze, wat wij gedaan hebben, of ze daar een hamerslag op willen geven. Ja. En we zullen zeker verwerken wat er vanavond dan binnenkomt. In termen van dat we onze producten kunnen verbeteren. Of dat we dingen nog beter moeten uitleggen. En daarna is het aan die Friese overheden. Ja. Maar wat die Friese overheden gaan doen, is een definitieve commissie inrichten. En daar gaan wij ook een advies over geven. Ja. Maar dat hebben we nu nog niet. En daar gaan we 12 februari over praten. Okay. En kan het dan ook zomaar zijn dat jullie daar misschien zelf ook nog wel weer een plekje in krijgen? Geen idee. Is dat gewoon, ik weet het niet. Nee. Was het leuk om er met elkaar aan zeker. te werken? Ja, dus het smaakt wel naar meer misschien? Of? Nou nee, ik vond het leuk om eraan te werken. Omdat je op die manier het gebied opnieuw leert kennen. Ja. En ook interessante mensen leert kennen. Ja. En dus ik vond dat al waardevol. Ja. Voor iedereen geldt dat het ook gewoon een hele mooie klus geweest is. Ja, mooie klus. En ook iedereen die daar verder aan bij heeft gedragen. Ja, die kan niet iedereen thuis zien, maar bijna de hele gebiedscommissie is hier aanwezig. Dus die hebben, het is een prachtig mooi netwerk en de expertises zijn bij elkaar gebracht. Dus wat dat gaat, mooie maatschappelijke bijdrage. Ja, hartstikke mooi. Dus jullie hebben gewerkt aan het gebiedsfonds. Laten we daar dan nu met elkaar ook eens induiken. Hè? Want daar hadden jullie een aantal uitgangspunten bij die ook belangrijk waren voor jullie om die voor de toekomst mee te nemen. Dat begon ook met het rekenen met dat bedrag van die 60 miljoen. Klopt, ja. En het begint eigenlijk daarvoor, want ik ben er zelf niet bij geweest, maar er is een hele ronde geweest in dit gebied, wat heet investeringsagenda. Ja. En met name Partour heeft dat ondersteund. En daar zijn allerlei ideeën opgehaald in dit gebied over als er geld komt, waar zouden we dat dan kunnen besteden. En dat zijn
concrete projectvoorstellen geweest. Ja. Wij houden ons dus niet bezig met concrete projectvoorstellen. Nee? Wij hebben het alleen maar over spelregels. Maar we hebben wel met een schuin oog gekeken naar die investeringsagenda. Ja, En dat is in 2019 is die op papier gekomen. hier komen, ja. En die hebben we een beetje als uitgangspunt, als basis gebruikt. Daar komen ook die 3 thema's vandaan. Maar de beperking zat natuurlijk wel in die 60 miljoen. Want bij mijn weten was de investeringsagenda een veelvoud van dat bedrag is bedacht. Ja. Maar goed, dat was 2019. We zijn nu 2022. Ja. En voordat het fonds gaat werken zijn we volgens mij 2024. Maar dat komt zo meteen op het scherm. Ja. Dus dan zijn we nog weer zoveel jaar verder. En ik denk dat je dan weer nieuwe ideeën kan hebben. En daar moeten die spelregels voor bedienen. Ja. Een maatschappelijke plus heb ik je eerder horen zeggen. Wat betekent dat precies? Nou, dat ze in dit gebied niet alleen maar de lasten hebben, in de zin van dat er een boring gaat plaatsvinden, dat daar overlast van is, dat er misschien schade van is, wat over een heel anders traject is. Hè. Die 60 miljoen gaat niet over schade. Ja. Er is een apart traject voor. Ja. Dat heet OOT, het ontzorgspoor. Ja. Albert van der Ploeg hoort daarbij. Ja. Daar hebben we ons niet mee bezig gehouden. Nee, het gaat alleen maar over investeren. Ja. Geld in het gebied stoppen, wat mensen kunnen gebruiken om het beter te laten zijn. Ja. Ofwel rond energietransitie, ofwel rond het zoetwatermanagement, ofwel rond sociaal-economische vitaliteit. Ja. Ja. En daar is 60 miljoen voor in 10 jaar. Nou zie ik op een van de plaatjes, want die zien mensen thuis dan ook toegankelijk en laagdrempelig staan. Betekent dat iedereen daarbij kan? Als je een aanvraag doet en die voldoet aan de voorwaarden, dan kan je daar aanspraak op maken. En zometeen bij de thema's wordt duidelijk gemaakt hoe dat precies gaat. Ja. Maar wij willen mensen ondersteunen bij het aanvragen. Dus dat willen we ook zo makkelijk mogelijk maken. We willen zowel halen als brengen. Dat wil zeggen dat mensen gewoon een aanvraag kunnen indienen, maar dat we ook wellicht via bepaalde structuren en mensen willen ondersteunen in het doen van zo'n aanvraag. We hebben nagedacht over, als het allemaal ingewikkeld is, dan moet je een heel pak papier wellicht invullen. Ja. Dat is lastig. Zou je een soort pre-toets kunnen doen? Dat idee hebben we op tafel gelegd. Dus dat willen we ook aan de overheden meegeven. Van, is het mogelijk om even heel kort een aanvraag te doen, zodat die even getoetst kan worden. En als dat dan groen licht geeft, dat je dan je aanvraag indient. En we willen eigenlijk aansluiten op bestaande methoden en activiteiten. Nou, daar zijn er heel veel. Ja. Het IPE-Minschipsfonds, de dorpsontwikkelings... Dus combinaties maken. Ja, combinaties maken. Want wij willen niet dat er een groot orgaan komt wat gaat over die 60 miljoen. Ja. Wij willen zoveel mogelijk aansluiten bij dorpscoördinatoren, bestaande structuren. Dus dat betekent dat inwoners, stichtingen, verenigingen, iedereen die in aanmerking komt, woont, werkt in dit gebied kan. Loop je ook het risico op Groningse toestanden? We hebben vorige week rijen gezien in Groningen en uitgeputte fondsen. Ik denk, ik moet de vraag toch maar stellen. 60 miljoen is ook als je met je ogen... Het klinkt heel veel, maar als je met je ogen knippert 10 jaar lang, is dat weg? Nou, ik zou absoluut niet willen dat de toestand van Groningen hier gaat optreden. Nee. Dat vind ik echt treurig. Is daar al een spelregel voor? Of dacht je ook van, daar moeten we nog even goed over nadenken? Nee, daar moet natuurlijk hand en voet aangegeven worden. Ja. Het is duidelijk dat het voor inwoners, stichtingen, verenigingen, ondernemers is. Ja. Ik wil ook duidelijk stellen dat het niet voor de overheid is. In ieder geval niet voor de overheid als het gaat om reguliere taken. Nee. Maar het kan wel als de overheid samen met die groepen die ik noem, iets samen gaat doen. Want dan heet dat cofinancieren. Ja. En dat komt erop neer dat je 1 + 1 kan 3 zijn. Dan ga je bundelen. Dan ga je bundelen, dan kan je meer doen. Ja. En met die hele parcourssessies was natuurlijk uit mijn hoofd al even voor mij voor 300 miljoen aan ideeën opgehaald. Ja. Ja. Wat uitging van, hoe kunnen we het voorkomen? En welke schade moet er gecompenseerd worden? Ja. Dus er ligt wel een veelvoud aan potentie wat je zou kunnen doen. Ja. Ja. Jullie hebben je ook wel wat begrensd in het gebied, hè? Ja, klopt. Welke dorpen, welke regio komt ongeveer aanmerking? We hebben een begrenzing, straks ook een kaartje. Misschien kun je even eerst een beetje toelichten hoe die schil eruit ziet. Ja, nou we hebben 2 kaartjes. We hebben 1 kaartje begrenzing voor energietransitie en sociaal-economische vitaliteit. Dat is het kaartje wat nu in beeld is, wellicht ook bij de mensen thuis. Ja. En dat zijn 22 dorpen. En ik ga ze nu niet allemaal noemen, maar het komt erop neer dat we hebben gezegd, het moet bij rond Ternaert en rond Wierum, daar ligt de concentratie. Ja. En daar moet een soort schil omheen. En we nemen niet heel Noordoost-Friesland, want het gaat juist om dat gebied. En daar wil je
Daar zijn de lasten, daar moeten ook de lusten komen. Investeren in het gebied dat ook de lasten ervan heeft. Precies, Ja. want als je dat hele gebied zou pakken, als je heel Noordoost-Friesland, dan zou het erg verdunnen. Hè? Dan is die 60 miljoen zo weg. Ja. En voor zoetwatermanagement hebben we niet het gebied gepakt, maar een ander gebied. En dat heeft te maken met het watersysteem. Want daar kan je eigenlijk niet zeggen dat het de sociaal-economische omgeving bepalend is, maar het watersysteem. En, Ja, dan moet je een samenhangend watersysteem. Precies. Ja, dit hebben. is Kan je eigenlijk het kleinste watersysteem wat in de omgeving is om water te sturen. Ja. En dat is inclusief de Ternader en de Holderderpolder. Omdat die ook bij het systeem zijn aangesloten uiteindelijk. Ja, dus dit is de kleinste impact die je kunt maken. Oké. Dus een schil waar 22 dorpen in liggen. Een bijzondere positie daarbinnen voor Wierum en Ter Naat. ja, Hè? klopt. Dat kwam ook uit de investeringsagenda. Dat we Wierum en Ter Naat een voorkeurspositie moeten hebben. En in onze spelregels hebben we eigenlijk ook die voorkeurspositie handen en voeten gegeven. Ja. In die spelregels. Oké. Ja, dus Ja. dat zien ze zo meteen terug. Ja. Ja. 60 miljoen beschikbaar, Ja. zeiden we net al. Jullie hebben Ja. ook ten aanzien van de financiën bedacht van hoe gaan we daar dan Ja. mee om. Zo eerlijk mogelijk per thema de poet van tevoren geprobeerd op geld te zetten. Hè? Ja, klopt. Ja, 18 miljoen ongeveer per... ja Thema, hoe ziet dat eruit? 30% hè, Ja. van die 60 miljoen. Ja, En we hebben 30-30-30 gedaan. ja, Dan hou je 10% over. ja. Dat gaat niet in onze zak. Nee, dat is om flexibel in te kunnen zetten. Want we weten nu nog niet hoe die aanvragen gaan lopen. Ja. En het zou best kunnen zijn dat een bepaald thema, dat er veel meer aanvragen op komen. En dan willen we graag dat die definitief gebiedscommissie, Ja. als de overheden dat goed vinden overigens, wat kan schuiven. En dan hebben ze nog een keer 10% van die 60 miljoen beschikbaar om nog wat extra naar zo'n thema toe te schuiven als daar behoefte aan is. Ja, dus dat je ook echt kunt kijken van als er iets gewoon heel veel kansen maakt of bijdraagt aan die ontwikkeling, dat je Ja. daar wat meer budget op Ja, in kunt ja, zetten. ja, en dat is op dit moment ons voorstel. En we Ja. zijn heel benieuwd wat de mensen Ja. in dit gebied daarvan vinden. En als die daarmee instemmen, dan is dat ook het voorstel wat we aan de overheden gaan Ja. doen. Dan Ja. staat er in jullie stukken ook dat als projecten opbrengst hebben, Ja. dat die ook weer terug moeten vloeien in het gebied. Maar Ja. nou kan ik me voorstellen, het gaat heel veel om subsidie of een bijdrage geven. Hoe moet ik kijken naar projecten die opbrengst Ja. genereren? Zou dat bijvoorbeeld, misschien dat Emiel, in Ja. energie kunnen? Dat Ja. je, Ja, nee. Energieprojecten kunnen geld opleveren, dat weten we allemaal. Grote zonneweides of windmolens, die uiteindelijk moet je een investering voor doen, maar dat kan uiteindelijk geld opleveren. De bedoeling is dat het in de regio blijft. En wat wij onder andere gezegd hebben is van al dit soort projecten, nou, in ieder geval op het gebied van de energietransitie, moet 50 tot 100% lokaal eigendom zijn. Ja. Dat betekent dat als het 100% lokaal eigendom is, dan blijft het in de regio. Dus alle winsten die je daar maakt, komen ook weer terug in de regio. Dus daar hoef je eigenlijk niks voor te doen. Nee? En van die 50 tot 100%, daar hebben we ook bepaalde spelregels. En daar kom ik zo meteen Ja, even op kom je terug. uitgebreider op terug. Ja. Ja, maar betekent in ieder geval dat als er opbrengst is, dan vloeit het niet weg naar een ander deel van het land. Nee. En we zouden het ook mooi vinden dat als er geld besteed gaat worden Ja. door die organisatie, de mensen die we genoemd hebben, dat ze dat het liefst ook in dit gebied besteden. Weer investeren. Dus lokaal aanbesteden, lokaal uitgeven. Ja. Want dan kan dat een soort multiplier zijn van dat die 60 miljoen nog meer worden. Hè? Ja, precies. Ja. Dus ook dat de lokale aannemers, Ja. uitvoerende partijen Ja. in ieder geval Ja. meeliften op Ja. de Ja. investeringen die je doet. Ja. Ja. Jij begon net al even over die tijdlijn. Hè? Want Ja. je zei dan misschien, morgen zijn wij er straks niet meer. En dan komt het op een gegeven moment ook weer op het bord van de overheden Ja. te liggen. Er is een kleine tijdlijn uitgewerkt om een beetje Ja. gevoel te krijgen daarvoor. Ligt die eens toe? Ja. Nou, we hebben nu deze bijeenkomst. Ja. En daar halen we hopelijk informatie uit waar we wat mee kunnen, waar we verder mee kunnen. We hebben in februari weer een gebiedscommissiebespreking. Ja. Dan gaan we onder andere wat we vanavond terugkrijgen, of even later, gaan we bespreken. Of dat leidt tot het bijstellen van onze plannen. Of dat het, dus de criteria, dat we de spelregels veranderen. Aanscherpen Maar- moet? Of? Ja, aanscherpen. Maar het kan ook zijn dat we nog wat meer moeten uitleggen. Ja. Omdat dat niet direct begrepen wordt. Nou, dan moeten we het goed uitleggen. En als we dat gedaan hebben, dan gaan we dat advies, dat is een advies van de gebiedscommissie in oprichting, aan die overheden geven. Ja. Want die is onze opdrachtgever. En die Friese overheden
gaan dan die spelregels vaststellen. Ja, en die moeten ermee aan de slag Ja. op het moment dat besloten wordt Ja. tot Ja. gaswinning. Ja. En nou, wij gaan ervan uit dat als wij dat goed bedacht hebben en de samenleving vindt dat ook goede plannen. Ja, wie zijn die overheden dan om dat nog te veranderen, denk ik dan. Maar Ja, goed. als je zo'n zwaarwegende goede daarom. commissie hebt gehad, dan neem je dat over. Ja, dat is het idee. Ja, Ja. precies. Ja. Allemaal verstandige Dan mensen moeten uit het gebied die de Ja. goede dingen doen. Dan moeten ze van goede huizen komen en dat veranderen, denk Oké. ik. Ja, en dat betekent dus dat in maart 22 jullie met het werk helemaal klaar zijn en het bij de overheden ligt. Ja. Dus als dan de besluitvorming over al dan niet gaswinning plaatsvindt, Precies. dan ben je er klaar voor Ja. om daarmee aan de slag te Ja. kunnen. Want in maart, dat is dat andere spoor, hè, dit is Ja. het investeringsspoor. Ja. Als het gaat om dat vergunningsspoor, heeft de staatssecretaris gezegd dat hij in maart van dit jaar een besluit neemt over de definitieve gaswinning. Ja. Maar dan gaat er vervolgens nog wel een traject lopen rond vergunningverlening en de hele andere Ja, meer. daar kunnen mensen ook nog weer bezwaren in maken, Ja. maar daar gaan wij weer niet Nee, over. daar gaan we niet over. Nee, Nee, oké. nee. Hartstikke goed. Dus dit even voor nu de toelichting van Ja. wat jullie gedaan hebben. En het laatste bolletje, daar Ja. staat gebiedsvolstreten in werking. Ja, Nou, dat als al die vergunningen er komen, zonder al te veel bezwaren, nou, dat kan tot aan de Raad van State toe, dus Ja. dat kan heel lang duren. Maar als het er komt, dan is dat niet eerder dan 2024. En pas als er gas gewonnen wordt Ja. en er is opbrengst, Ja. dan gaat dat fonds pas gevuld worden. Dus en wordt dat fonds dan gevuld aan het begin van zo'n jaar of aan het eind van ieder winningsjaar? nou, dat weet ik eigenlijk niet. Nee. Ik kijk naar Karin. Ja, schudt ze. De secretaris knikt ja. Dat is aan het eind van elk winningsjaar. Oké. Ja, precies. Ja. Ja. Oké. Ja. En niet 60 miljoen bij je de... krijgt niet bij de nee. start. Nee, Nee. want dat vroeg ik mij nog wel. Want stel nou dat, want je kunt natuurlijk ook hebben dat ze gaan winnen. De afspraak is 10 jaar lang, Ja. ieder jaar 6 Ja. miljoen. Ja. En als na 5 jaar besloten wordt van ja, dit gaat niet goed, of we willen dit niet langer, of de transitie gaat sneller. Nee, dan, volgens mij stopt het dan. Maar Ja. ook op de website staat de brief die de minister heeft gestuurd Ja. aan dit gebied, waarin die afspraken over dat geld staan. En daar staat keurig in ook dit soort details. En ik ken ze niet uit mijn Het is hoofd. goed om de website te bezoeken. Ja. Het is goed om de website te bezoeken, ook om jullie handouts Ja. rustig thuis eens door te lezen. Want daar zijn al die spelregels ook in. Hè? Ja. Dus dat betekent ook dat als je er vanavond niet allemaal aan toe komt, dat je dat nog even rustig je gedachten over kunt laten gaan. Ja. Niet aarzelen om vanavond vragen te stellen in ieder geval. Ik denk dat de regel is dat voor Ja. elk jaar dat er geboord wordt 6 miljoen in het fonds terecht gaat komen. terechtkomt. Dus, Ja. dus dat betekent ook dat wij zeg maar, als gebiedscommissie niet verder gaan dan 6 miljoen per jaar Nee. regels te bedenken. Precies. Hè? Dus, Ja. dus dat is... Ja. Er worden Ja, geen dat is toezeggingen gedaan die Nee. niet waar kunnen. Nee, dus je kunt geen verplichtingen voor 10 jaar ook Nee, aangaan. nee, hè? nee, Dus dat geeft ook iets aan de begrenzing van de projecten dan, in Ja. ieder geval. Mooi. Dank voor die toelichting. Zullen we dan zo direct de tafel maar eens rond gaan kijken? Of heb jij al een hele belangrijke vraag, Karin? Nou, er Ik komen zie al- heel veel vragen binnen. Ik kan ze natuurlijk niet allemaal aan Nee. je voorleggen, maar ik weet niet of we een beetje tijd Ja, zullen we hebben een paar doen daarvoor. vast? Ja. Hoe groot is de kans dat het doorgaat, is bijvoorbeeld Ja. een vraag. Nou ja, misschien kunnen we daar kort op ingaan. En ook wat is de rol van de raad bij de besluitvormingsprocedure, wordt gevraagd. Ja. En misschien als derde vraag nog eventjes, even een greep uit alles. Er wordt heel erg in die handouts ook gesproken over Ten Aert en Wierum en een voorkeurspositie, hè, omdat Ja. daar effect wordt verwacht. Hoe zit dat met de dorpen die natuurlijk ook in die regio liggen en al langer te maken hebben met gaswinning? Ja, helemaal goed. Dat Zullen we zijn eens even zo bij een het begin aantal beginnen vragen die hoe binnenkomen. groot die kans is? Hè? Want er worden natuurlijk ook in de Kamer, er worden regelmatig vragen over gesteld. Volgens mij is er ook net een brief van Ja. de nieuwe minister nog weer Ja. geweest, waarin hij al gereageerd heeft op vragen van Kamerleden. Ja, die pak ik er even bij, want die kwam vandaag. En daar stond volgens mij iets in van de procedure hier Ja, gaat vooralsnog op de in de regering. ingezette manier Ja. door. Onze minister van Klimaat, Jetten, Klimaat en Energie, die heeft geantwoord aan de Kamer. En dat ging onder andere over het regeringsakkoord waarin stond de zin: we ronden de procedure rond Ten Aert af. Ja, En Kamerleden, een aantal, hebben gevraagd betekent van dat? wat betekent dat? Ja. En het antwoord daarop is: in het coalitieakkoord is aangegeven dat de lopende vergunningsprocedure voor de gaswinning Ten Aert zal worden afgerond. Maar dat daarna geen nieuwe vergunningen voor gaswinning onder de Waddenzee meer zullen worden afgegeven. Dit betekent, en daar gaat het natuurlijk om, dat de vergunningsaanvraag van de NAM voor de gaswinning Ten Aert zal worden getoetst aan de huidige beleid van toepassing zijnde wet en ja, regelgeving. dus die loopt nu door zoals Ja. die in de planning in uitvoering Ja, is, ja, is genomen. Ja. En er is gezegd dat er in maart dus een besluit overgenomen zal worden door het kabinet. Ja. Oké.
Dan was er ook een vraag die had betrekking op van hoe ga je die dorpen, hè, die Ja. op verschillende maten misschien ook last hebben van, maar Ja. ook sommigen die al langer te maken hebben met gaswinning Ja. en nadelen uit eerdere processen. Nou, de voorkeurspositie van Ternate en Wierum als dorpen, die hebben wij vertaald in de criteria. Maar we hebben niet voor niets een beetje een schil daaromheen gedaan. Ja. Om met name ook dat gebied te bereiken, die ook al langer last hebben van gaswinning. Ja. En niet de nieuwe gaswinning die gaat komen, maar de gaswinning die er nu al is. Ja, dus de band van de 22 dorpen daaromheen, daar zijn jullie goed naar bezig kijken van hebben we dan alles en iedereen die echt last heeft ondervonden nu en in het verleden van. Ja. Ja. Oké, mooi. Hartstikke. En Nou, dat klopt niet helemaal, denk ik. Nou, vertel. Er zijn dorpen die daar zeg maar, verder weg liggen, want we hebben wel een afstand genomen. Dus een minimale of een maximale afstand tot Wierend en Ternate. En er zijn dorpen die wat verder weg liggen, waar ook de NAM zeg maar bezig geweest is. Ik noem een E en Wierum, die net buiten die schil zullen vallen. En de reden daarvan is wat Jeannette al eerder noemde, is van dat we geen te veel verdunning willen van het geld. Want dan kan je niks bereiken. En dat is een afweging geweest. Ja, dat is je moet keuzes maken. Dat is de keuze zoals die door jullie is gemaakt. Er wordt vanuit Den Haag daar korte aanvulling op ook gekeken dat dit een soort voorbeeldproces, testproces is. Hè? Misschien dus daar kijken we, en dan heb je ook een bepaalde concentratie nodig. Maar we willen natuurlijk heel veel dorpen niet vergeten. Want we weten wat er speelt. Ja, dus het is eigenlijk een proef ook om voorafgaand aan dit soort projecten echt met de omgeving te kijken. Als er zoiets gebeurt, op wat voor manier zorg je ook voor die plus. Ja, in plaats van eerst winnen en dan ervaren wat er gaat gebeuren. Nou, dat zien we op het journaal. Nu kijken van hoe kun je preventief in de aanloop naar winning al met het gebied in gesprek en oplossingen aan gaan werken die vanuit het gebied worden aangedragen. Nou, dat is eigenlijk een testpilot wat dit is. Mooi. Nou, we horen van Karin dat de vragen in ieder geval goed binnenkomen. Misschien is er iemand nog wat later ingeschakeld. Daar geef ik in ieder geval het nummer dan nog maar even één keer weer voor. Dat is 06 20 06 7422. En als je de spelregels wilt bekijken, waar we het vanavond ook met elkaar over hebben, die staan op dit moment al online op de website marteerstfriesland.nl en dan /gebiedsfonds en gebiedscommissie. En volgens mij is dat ook de website waar je, als je wilt, kunt aanmelden voor de nieuwsbrief die uitgebreider ook over het proces gaat. Hè? Want we horen net al misschien allemaal dingen waarvan mensen ook denken, ja, dat is nieuw voor mij. Ja. Maar er is een nieuwsbrief waar je je op kunt abonneren. Dus laat daar dan de gegevens achter. Ja. We hebben een korte introductie nu met jou gehad en jullie om een beetje gevoel te krijgen van waar komt het vandaan en waar gaan jullie naartoe. Zullen we eens naar de werkgroep Energietransitie om te kijken wat jullie hebben gedaan en wat dat heeft gebracht. Je hebt gemak dat je zo meteen de sheets even ziet op het grote scherm, want jij hebt 2 plaatjes waar je ons eerst even mee doorheen wil nemen. Hè? Ja, twee slides. Allereerst, waarom eigenlijk energietransitie als onderdeel van dit gebiedsfonds? We hebben een wereldwijd probleem met het klimaat. Dat weten we allemaal. Daar zijn de wetenschappers zeg maar 99% van overtuigd dat we iets moeten doen. Willen we onze toekomstige generatie niet opzadelen met onomkeerbare processen? Ja. En dat betekent dat we iets moeten gaan doen aan de CO2-uitstoot. Dus dat is de belangrijke reden waarom we geld beschikbaar willen stellen vanuit het fonds om iets te doen aan CO2-reductie en dan met name lokaal in onze regio. Dus dat is één probleem, maar er is natuurlijk ook een regionaal probleem, omdat we moeten iets doen. Dat betekent we moeten voorinvesteren en we weten dat Noordoost-Friesland, dat is in ieder geval het gebied waar wij over hebben, een arm gebied is, relatief. Dus dat betekent dat we geld beschikbaar willen stellen voor mensen met een smalle beurs, die dan toch zeg maar kunnen mee investeren om te zorgen dat je geen last hebt van energiearmoede, toch die comfort krijgt met de nieuwe vormen van energie die we voor ogen hebben. Dus dat is een belangrijk iets. Hè. Dus we willen het transitie naar duurzame vormen van energie ondersteunen met dat geld wat er beschikbaar komt. En we willen het graag in handen van de Meanskip hebben. Dat wil zeggen dat mensen lokaal zeggenschap moeten hebben, eigenaar moeten zijn van de nieuwe vormen van duurzame opwek. Dus dat is een belangrijk gegeven. Ook al omdat je dan zeg maar als mensen lokaal eigenaar zijn, dan weet je als daar revenuen komen, er komen winsten, die komen dan weer terug in de regio. Daar hebben we het net eventjes kort over gehad.
En verder willen we ook, we zien dat probleem van die CO2-reductie. Niet iedereen is daar nog van overtuigd. We zien het steeds vaker. Ook in onze buurten vallen de regenbuien soms wat harder, wat onstuimiger dan jaren geleden. Maar nog steeds is er denk ik een bewustwordingsproces nodig om mensen te laten inzien waarom we dit soort dingen willen. Dus dat is een belangrijk gegeven. Ja. Nou, we hebben een budget hiervoor van 18 miljoen, 30% van het totale budget. Dat betekent per jaar, hebben we net ook over gehad, het gaat per jaar, die 1,8 miljoen. En dat willen we zo goed mogelijk verdelen. En daar zijn, we hebben er eigenlijk 3 type thema of aanvragen voor bedacht. Allereerst willen we kijken naar de verduurzaming van woningen. We willen eigenlijk zoveel mogelijk de bewoners direct nut hebben van dit geld. En hoe kan je dat doen? Door gewoon geld beschikbaar te stellen voor mensen die hun huis willen verduurzamen, omdat dat direct een CO2-reductie teweeg zal brengen. Nou, dat is een belangrijk onderdeel van dat stukje van het gebiedsfonds. En daar hebben we gezegd van daar willen we graag 50% van die 1,8 miljoen per jaar voor beschikbaar stellen. Dus €900.000. Ja. En dat moet heel eenvoudig. Dus er moeten geen ingewikkelde aanvragen voorkomen. Wat we zeggen is van men kan een aanvraag indienen 1 keer per huishouden. Dat wel. Hè. Er is elke woning mag 1 keer gedurende die 10 jaar een verzoek indienen voor een bijdrage. En het enige wat men dan hoeft te doen van aangeven waarvoor je het wil gebruiken. Voor woningisolatie, een warmtepomp, ledlampen, een douchekop die je water bespaart. Dus alles wat met duurzaamheid te maken, daar kan je het geld aan besteden. Ja. Het enige wat je moet doen is dat aanvragen en je moet zeggen wanneer je dat wil gaan doen. Nou, dan krijg je dat geld en de enige controle die erop zit is dat je achteraf de rekening moet laten zien en wellicht een fotootje dat je het daadwerkelijk hebt gedaan. Ja. Meer ook niet. Nee. Dat is makkelijk alles. En snel geld. Ja, dus dat is... en het kan ook zo zijn, bij heel veel zeg maar, subsidies moet je zeg maar, een aannemer in dienst nemen of iemand laten uitvoeren. Ja. Hier kan het alle twee. Je kan het geld besteden aan mensen die je uit de regio liefst het werk laat doen. Of je kan zeggen van ik schaf materiaal aan en ik doe het zelf. Ja. Heel simpel. Okay. Dat is eigenlijk... dat is de eerste gedeelte van de pot. Het tweede gedeelte, dat gaat dan over 40% van het geld dat beschikbaar is voor energietransitie. Willen we besteden aan projecten op het gebied van energietransitie in de regio. Dus wellicht zijn er groepen mensen die samen iets bedenken op het gebied van duurzaamheid voor de regio. Dat kan een zonneweide zijn, dat kan een collectief zonnedak zijn, of het kan een windmolen zijn, of wat zeg maar, je op energietransitiegebied zou kunnen bedenken. Die kunnen een beroep doen op het fonds. Dus meer als je dat als dorp onderneemt. Als dorp of als vereniging. Aan meerdere dorpen. Ja. Het hoeft niet een dorp per se te zijn, maar het kunnen ook meerdere dorpen samen zijn. Ja. Dus, of een groep inwoners binnen een dorp. Maar het moet wel een soort veelvoud van huishoudens zijn. En daar hebben we natuurlijk ook criteria. Wanneer krijg je nou geld en wanneer niet? Dus daar hebben we bedacht van, nou, wat zou dan goed zijn? Nou, op de eerste plaats is hoe hoger het duurzaam rendement is. Dus zeg maar per besteden euro, hoe meer CO2 bespaart, hoe hoger je in de ranking komt. Hè? Dus daar is het logisch. Tweede is dat we het aantal huishoudens willen meetellen. Hè? Dus als je met z'n drieën iets bedenkt, scoort dat minder dan dat je met een hele dorp of wellicht de hele regio iets bedenkt. Hè? Dus dat zou mooi zijn. Dus hoe meer, hoe beter. Het moet oog hebben voor de mensen die minder draagkrachtig zijn. Hè? We weten heel goed dat iedereen wil graag zijn huis isoleren bijvoorbeeld. Maar mensen met weinig geld kunnen dat niet. En dus hoe meer mensen je betrekt, zeg maar, daar het geld voor beschikbaar stelt, die minder draagkrachtig zijn, ook daar kom je hoger in de ranking terecht. En het moet haalbaar zijn. En haalbaar, dat betekent, het moet een techniek zijn die zich bewezen heeft. He, dus we gaan het geld niet besteden aan de ontwikkeling van nieuwe ideeën op het gebied van de energietransitie, maar bestaande technieken. Een warmtepomp, een zonnepaneel of wat dan ook. En stel dat je als dorp zegt, wij willen met elkaar iets, maar we willen toch een soort haalbaarheidsstudie doen om te kijken, heeft het echt zin? Ja. Ja, dat kan ook. Dat zit niet in die 40%. Daar hebben we een aparte pot voor. Dus het is heel vaak zo dat je een initiatief wil opstarten, maar
als je dingen wil gaan uitzoeken, gaat het al geld kosten. Zonder dat er iets... die kosten die willen we ook graag mee subsidiëren. Dat gaat bijvoorbeeld als je een groot zonnedak wil laten maken. Dan wil je weten of dat zonnedak sterk genoeg is. Nou, dan moet je naar een constructeur toe. Constructeur, dat kost geld. Nou, daarvoor kan je een aanvraag doen bij dit fonds om te zorgen dat je zonder kosten toch dit soort dingen zou kunnen uitzoeken. En dat kan iedereen. Dus iedereen, dat wil zeggen alle projecten die 50 tot 100% lokaal eigendom hebben. Ja. Al die projecten kunnen aan die voorfinanciering meedoen. Het geld zelf, zeg maar, voor de grotere projecten en daadwerkelijk investeren in het project zelf. Mm-hmm. Dat is met name bedoeld voor projecten die 100% lokaal eigendom zijn. Okay. En dan had je nog die draagvlak en bewustwording, volgens mij, als derde. Ja, dus die pot wordt gedeeld, zeg maar, met die voorbereidingskosten. Er is 10% voor beschikbaar, dus 10% voor voorbereidingskosten. En voor de projecten die bijdragen aan bewustwording. Het zou heel goed kunnen zijn dat binnen een dorp een informatieavond gehouden moet worden. Daar heb je flyers voor nodig, die al mensen bereiken. Ook dat kost allemaal geld. Dat willen we ook heel graag, zeg maar, meefinancieren vanuit een bijdrage van dit fonds. Ja, okay. Dus in alle opzichten probeert het zo makkelijk mogelijk te maken, snel bij het geld te kunnen en eenduidige regels. Ja, weinig poespas. Ja, geen bureaucratie, niet het geld besteden aan, zeg maar, allerlei bureaus die dat allemaal voor jou zouden moeten gaan uitzoeken. Nee. Maar gewoon direct het geld zoveel mogelijk bij de mensen brengen. Ja. En daarbij is het ook belangrijk, we weten heel vaak dat de mensen, niet iedereen even handig is in het aanvragen van subsidies. Dus als we nu merken dat er toch een groep achterblijft, dan zullen we wel via de bestaande kanalen proberen mensen te stimuleren die juist normaal gesproken wel willen, maar het niet doen. Nee. Die stimuleren om mee te profiteren van dit gebied. Hoe hebben jullie de sommen gemaakt om tot de berekeningen, zeg maar, te komen hoeveel je waaraan bijdraagt? Hè? Want ik las de handouts door en dan zie je €1.000 per huishouden als je maatregelen neemt. En dan was er voor Ternaert en Wierum 6.000. Ja, klopt. Dus dat was die eerste pot. Dat was 50%, hebben we gezegd. Omdat 50%, we willen dat een groot deel hebben, omdat het geld direct bij de mensen komt. Met eigenlijk geen enkele overbodige ballast eraan. Ternaert en Wierum hebben een voorkeurspositie. Dus we hebben gezegd, eigenlijk zou dan 50% van dat budget, dus dat betekent van die 900.000, dus 450.000, zou per jaar naar Wierum en Ternaert moeten. En die andere 450.000 naar de overige 20 dorpen. Okay. Ja. Nou, als je dat omrekent, we weten hoeveel huizen er in Wierum en Ternaert zitten, we weten hoeveel huizen er aan. Betekent dat elk huishouden in Wierum en Ternaert eenmalig een beroep kan doen voor €6.000 voor verduurzaming van hun woning. Ja. En alle andere dorpen met €1.000. Okay. Geldt het voor koop- en voor huurwoningen? Het geldt voor koop- en huurwoningen. Okay. Maar het mag niet zo zijn dat voor huurwoningen dat daarmee, zeg maar, de huur ook mee omhoog gaat. Nee. Thuis Wonen is ook bezig met verduurzaming. En dat heeft soms de consequentie dat dingen verbeterd worden, meer comfort. En dan moet zich terugbetalen. Dan gaan de huren worden dan op termijn aangepast. Ja. Dit mag dat niet toe leiden. Nee, dit gaat ook om wat inwoners zelf willen gaan doen. Bewoners aan hun eigen comfort willen gaan bijdragen. Ja, klopt. Okay. Mooi, dankjewel voor die toelichting. Kijk even naar Karin of er echt prangende vragen zijn voor nu. Of dat je zegt, nou die bewaren we tot dat laatste blokje. Is er iemand die zegt, we kunnen echt niet verder als... Nou, er zijn wel wat vragen specifiek over energietransitie. Dus misschien kan ik er 1 of 2 even voorleggen aan Emiel. Eén daarvan is, hoe realistisch is het dat de dorpsbelangen dit aankunnen? Hè? Waarom zou je het niet een groter plan door de gemeente laten trekken, zeg maar? Dat is één vraag waar je straks misschien op in kan gaan. En de andere vraag is, moet niet eerst het net worden verzwaard? Hè? Want zometeen heb je heel veel energie over, hè, als je zonnevelden doet. Maar kan het net dat wel aan? Dat zijn de 2 vragen die er even uitspringen. Ja, mooie vragen. Oké, nou de eerste, de dorpsbelang, die komt zo meteen wel aan bod, maar in het andere thema. Hier hebben we eigenlijk niet direct een rol bedacht voor dorpsbelang.
dorpsbelang kan wel een rol nemen als, zeg maar, als er een projectinitiatief is die zij, zeg maar, als dorpsbelang willen opstarten. Dat kan. Maar het kunnen ook gewoon een straat zijn of een aantal ondernemers in de regio die iets bedenken. Dus dorpsbelang is niet per se, zeg maar, hier bedoeld als degene die de initiatieven moeten gaan maken. Maar blijft misschien nog wel de vraag dat het soms complexe materie is. En dan zit misschien de vraag daarachter van, kunnen we dat als leken doen? Of moet je misschien hulp van de gemeente of een andere partij hebben om de voortgang erin te houden en de kwaliteit die we willen? Nou, ik denk dat er heel veel kennis in de regio zit. Hè. We hebben ook in de regio een aantal energiecoöperaties bijvoorbeeld. Ja. Daar zit wat kennis. Die kunnen heel goed hier een trekkende rol in hebben. Ja. Er zitten ook heel veel ondernemers, lokale ondernemers, die kunnen een rol betekenen. Dus ik denk dat dat meevalt. En ik weet dat de gemeente ook op het gebied van energietransitie zelf op dit moment erg actief is en meedenkt. Ja. Vanuit eigen ervaring. Dus ik denk dat de gemeente ook heel leuk zou vinden als ze daarin mee mogen denken. Dan dus de zwaarte van het net, want dat is misschien wel een dingetje ook, hè? Dat is altijd een probleem op dit moment. Dus als je iets wil gaan doen, dan moet je van tevoren zeker weten dat het ook kan. Nou is het hier in de regio's rond 2025 deels opgelost, grotendeels opgelost volgens Liander. Nou, het fonds gaat in 2024 op zijn vroegst in werking. Dus dat betekent, voordat je dan dit soort initiatieven, zeg maar, uitgerold hebt, zit je, zeg maar, ook wel goed wat die energievoorziening. Overal is rekening mee gehouden, zeg maar. Ja, met veel. Hè? We hebben Liander gepusht om wat sneller. Ja, mooi. Nou, dankjewel voor die toelichting. Zullen we eens naar de andere kant van de tafel gaan? Naar Jeannette. Je hebt een hele vrolijke plaat gekozen om mee te beginnen. Ja, Zoenen de mensen, onder andere. Die hadden we nog niet op beeld gehad vanavond. Nee. Dat zegt iets over hoe jullie kijken naar die sociaal-economische vitaliteit. Het gaat om de mensen hier, hè? Ja, dat vertelde ik al in de inleiding. Hè. Sociale-economische vitaliteit gaat over de mensen. En ik vertel heel graag, zeg maar, hoe wij een voorstel ontwikkeld hebben. Maar ik zou eerst ook de mensen willen benoemen die hierbij betrokken zijn geweest. Dat is Anke Bijlsma, cultureel ondernemer hier in de regio. Jetse van der Ploeg, een actief dorpswoner. Hij zit hier, hè? Ja. En Ellen Tabak, ook die zit er. Een actieve dorpsbewoner uit Ternaert. Ja. Sjerk Faber, een ondernemer hier uit de regio. Die had ook hele mooie bijdragen. Die zorgde ervoor dat het heel concreet en heel duidelijk werd. En Karin, die hierachter staat. En gezamenlijk hebben we dit voorstel voor spelregels ontwikkeld. Ja. En waar zat jullie focus in? Want het is een breed terrein. Ja, het is een heel breed terrein. We beginnen ook heel veel aandacht besteed aan wat is dat nou, sociaal-economische vitaliteit. En daar heb ik al iets over verteld, over de inleiding. Dat onderzoek, dat leidde daarvoor en toe. En daarom is het goed, zeg maar, de volgende sheet te bekijken. Dat er 5 thema's zijn waarvan we zeggen van, nou, die zouden we graag wat meer willen ondersteunen. En dat is het thema wonen, onderwijs en arbeidsmarkt, voorzieningen, jongeren en ouderen. En we hebben bedacht dat we daar 2 budgetten voor beschikbaar willen stellen. En je had het net al over, Bart, over brengen en halen. En dat is ook de gedachte achter die 2 budgetten. Het dorpsbudget, dat ligt echt klaar. Dat ligt per dorp op de plank. Dus dat is halen. Dat is, wij noemen dat brengen. Wij noemen dat brengen. Jullie brengen het naar de dorpen toe. Ja, zo moet je het. Dus hoeven er niks voor te doen. Iets. Voor niks gaat de zon op. Je zult wel echt iets moeten aangeven. Maar het ligt klaar. Je hoeft niet in concurrentie met andere ideeën. Waar net Emiel het over had. Van nou, de ene scoort wat beter als het meer productiviteit heeft. Hier niet. Elk dorp heeft een apart bedrag beschikbaar. En daar kunnen ze plannen voor indienen. En dat kan via dorpsbelang. Die in het kader van een visie alle mooie ideeën bedacht heeft. Maar het kan ook een groep bewoners zijn die samen met het dorpsbelang. Dus het is ook een heel vrij besteedbaar budget. Als er maar een mooi plan onder ligt. Wel moeten betrekking hebben op die 5 thema's. Okay. En ik zal straks, zeg maar, wat voorbeelden noemen. Waardoor het wat concreter wordt.
Daarvan hebben we 1/3 van het totale budget. En 2/3 van het totale budget is voor initiatieven uit het hele gebied. Dus dan gaat het niet meer over het dorp, maar dan gaat het bijvoorbeeld over enkele dorpen. Of dan gaat het over een ondernemer, of dan gaat het over een stichting. Die komt met een goed idee. En dat moet dan betrekking hebben op een van die 5 thema's. En daar kan ook geld besteed worden of in geïnvesteerd worden. Ja. En misschien helpt het als ik wat voorbeelden noem. Want misschien gaat dan de ideeënbron bij iedereen thuis ook gelijk lopen. Dus dan komen de suggesties misschien ook dat zouden wij het liefste hebben. Dat iedereen denkt van yes, dit is mooi. Hier kunnen we iets mee. Dus kom maar met dat geld. Bijvoorbeeld bij wonen zou het mooi zijn als er een planaanvraag komt voor het opknappen van een verwaarloosd pand. Dat er een startsubsidie bijvoorbeeld gegeven kan worden. Hè? Net zoals dat bij DOM 1 was. Bij onderwijs en arbeidsmarkt zou er misschien een onderzoek gefinancierd kunnen worden naar hoe bedrijven, lokale bedrijven, want veelal is dat midden- en kleinbedrijf, hebben we begrepen. En die hebben vaak niet zoveel geld om onderzoek te doen. Hoe je met minder mensen toch je werk gedaan kunt krijgen. Want arbeidskrachten is niet alleen in Nederland, maar ook hier het probleem. En dat zou bijvoorbeeld ook met de regio-deal kunnen. Maar ook hier zit ik met de tijd. Tegen de tijd dat de regio-deal is afgelopen, 2024, begint dit budget. Dus dat kan mooi aansluiten. Jongeren, bijvoorbeeld een financiële ondersteuning voor een cultuurproject. En we weten dat jongeren graag ook actief zijn. Want anders vervelen ze zich. Nou, het zou ook mooi zijn als ze bijvoorbeeld gezamenlijk een project bedenken. En dat op de dorpsfeesten presenteren. En daar moet waarschijnlijk wat geld voor decor en voor apparatuur om dingen aan te schaffen. Nou, daar is ook geld voor. Betekent ook dat het kleine budgetten zijn, maar ook grote aanvragen kunnen zijn? Kan het in alle omvang? Allebei zijn. Ja. Ik kom zo ook met voorbeelden van bedragen. Dus daar kom ik ook nog, maak ik ook nog concreet. Voorzieningen. Nou, we zitten hier met z'n allen in dit dorpshuis. Vervult een hele goede rol. Maar ik kan me ook voorstellen dat er nog wat dingen verbeterd worden in dit dorpshuis. Of een ander dorpshuis. Nou, daar is het geld ook voor. Ouderen. Een van de dingen die vaak bij ouderen speelt is eenzaamheid. De ervaring is, en dat is ook wetenschappelijk onderbouwd, als je zorgt voor welzijn, dan is er minder medische ondersteuning nodig. Nou, misschien een mooi maatjesproject, waarbij een jongere die heel erg graag iets wil vertellen over de geschiedenis, een oudere die daar veel over weet en dat je die kunt combineren. En dat organiseren zou je kunnen ondersteunen. Nou, zo 5 voorbeelden van hoe je op deze thema's dat geld zou kunnen benutten om de sociaal-economische vitaliteit te versterken. Mooi. Dus het is een uitnodiging eigenlijk ook aan alle initiatiefnemers die je maar kunt verzinnen binnen die hele kring van dorpen om vast te gaan nadenken over misschien mooie plannen voor de toekomst? Ja, en ik zou nog 1 stimulans willen geven, nog wat bedragen noemen. Ja. Daar vroeg je net al naar. En dan zit ik op de laatste sheet. Nou, in zijn totaliteit is 18 miljoen beschikbaar als het 10 jaar duurt, maar het is 1,8 miljoen per jaar. 1/3 daarvan hebben we gezegd is het dorpsbudget, 6 ton per jaar. En daarvoor is 15% voor Wierum en Ternaert. We hebben het er al over gehad. Die hebben een voorkeurspositie. Die krijgen niet ieder de helft. Nee, dat hebben we gedaan naar aanleiding van de inwonersaantallen. En dan zou Ternaert 122.500 per jaar ter beschikking hebben. Dat hebben we op de plank liggen voor goede plannen. En in Wierum zou dat 13.500 zijn. 130. Niet 30. 30, ja. En de andere 20 dorpen, bijvoorbeeld Anjem, die zou 65.000 en Jouweren zou 3.500 beschikbaar hebben. Dus dat zijn best mooie bedragen. En betekent het dat je die bedragen helemaal mag bestemmen of moet daar ook cofinanciering voor komen? Daar hebben we bij eerdere voorbeelden ook wel wat van gehoord. Ja, nou ook net zoals Emiel ook aangaf, het moet makkelijk beschikbaar zijn. Dus dat moet niet. Het is wel mogelijk en het zou mooi zijn. Maar we vinden het heel belangrijk dat het niet
bij de mensen komt die daar handig in zijn, die goed kunnen schrijven, die veel makkelijker, veel contact hebben. En het moet ook bij de mensen kunnen komen die niet zo handig zijn. En juist die moeten het misschien juist hebben. Maar het kan wel zijn dat als de gemeente er enthousiast voor is, of streekwerk, dat ze zeggen van we gaan daar andere budgetten proberen aan te verbinden om het groter te maken. Ja, dan kan dat. Dus zeg maar, we hopen met dit soort ideeën, met dit soort mogelijkheden van halen en brengen, met dit soort bedragen. Hè, je gaf ook aan grote bedragen. Dat zit dan in de initiatieven van het gebied. Ervoor te zorgen dat mensen dit geld ook daadwerkelijk te versterken. Ja, mooi. En ook voor jullie geldt dat je die spelregels in een overzichtelijke handhouttaal hebt uitgewerkt. Dus daar kunnen mensen ook op reageren. Dat doen ze nu ook ongetwijfeld. Dus ook al via die WhatsApp en SMS. Zijn er bepaalde inhouden waarvan je denkt, daar zouden we graag inbreng op hebben? Gaat het dan echt om de concrete ideeën al voor activiteiten? Of zeg je, soms zitten er ook nog wel eens wat dilemma's in hoe we bepaalde dingen voor de toekomst willen gaan zien? Niet zozeer concrete ideeën. Hè. Bart gaf het al aan. Investeringsagenda had natuurlijk al heel veel ideeën. En deze voorbeelden die ik net gaf zijn echt ter stimulans. Maar het gaat eigenlijk om de spelregels. Dus als we een reactie willen hebben, dan gaat het over een reactie op de spelregels. En wat we heel belangrijk vinden, is dat het laagdrempelig is. Ja. Dus ik ben heel benieuwd of mensen dit ook als laagdrempelig ervaren. Gaan we het zo op de goede manier wegzetten in het gebied? Hebben de mensen waar het om gaat er dan echt iets aan? Want dan hebben we dan doen we wat we graag wilden realiseren. Ja. Mooi. Hartstikke goed. Zullen we eens naar Karin kijken of daar al opmerkingen en vragen over binnenkomen? En dan pakken we die er ook weer even bij voordat we naar het zoete watermanagement gaan. Karin? Ja, nou het blijft wel binnenlopen. Ja. Misschien even goed dat een van de werkgroepleden die reageerde ook nog even. Die zei van de aantallen die Jeannette noemt, die zijn gerelateerd aan de inwonersaantallen. Ja. Het is wel goed om dat nog eventjes erbij te vermelden. Anders begrijpen mensen misschien niet dat dat de onderliggende gedachte is. Ja. Er is ook al een compliment gegeven over dat het mooi inderdaad ruim is opgezet. Er is een vraag gesteld, wat gebeurt er als het geld niet wordt opgehaald bijvoorbeeld? Hè, omdat het wel gereserveerd is voor die dorpen. Oh ja. Moet het ook echt in 1 jaar op en moet het binnen dat budget? Of hebben jullie dan met elkaar ook nog weer de gelegenheid dat je zegt, we kunnen schuiven van het ene naar het andere thema? We kunnen, dat laatste zeg maar, zou ik in tweede instantie op willen reageren. Eerst reageren op binnen het budget van sociaal-economische vitaliteit. Daar hebben we van gezegd, dat hoeft niet in het ene jaar op. Nee. Stel dat het eerste jaar geen plannen komen, dan wachten we een tweede jaar. Ja. En dan gaan we eens vragen van, goh, hoe komt het dat jullie nog niet gereageerd hebben? Ja. En bij het derde jaar, dan komen we misschien wel met ondersteuning van zorg nou dat het... En als het dan nog niet lukt, dan gaan we het kijken of we het opnieuw kunnen verdelen. Want we vinden het ook zonde als het geld niet benut wordt. Dat betekent wel eerst dat je ook eerst kunt sparen. Het hoeft niet binnen die jaarschijf per se op. Ja. Dus als er nog niet de goede plannen binnenkomen, heb je tijd om het later uit te geven en mensen daarbij te ondersteunen. Zeer zeker. Ja, hartstikke mooi. Dat geldt ook voor het thema energietransitie. Ja. Het hoeft niet zeg maar, het eerste jaar allemaal opgemaakt te worden. Ja. Als het blijft liggen, dan schuift het door. Ja. Maar hetzelfde als het te lang ligt, dan willen we ook kijken of we mensen actief kunnen stimuleren om het wel op te halen. Ja, want ook daar zal gelden dat mensen voor die uitgaven voor hun eigen huis een beetje het momentum afwachten. Hè? Als je ketelstuk is, koop je een nieuwe. Dan ga je nadenken, wordt die hybride. Ja, en het geld verdwijnt dus niet. Nee. Dus er zit natuurlijk wel een kleine adder onder het gras, omdat we gaan ervan uit dat we 60 miljoen krijgen. Daar zijn die bedragen ook gebaseerd. Ja. Als het maar 30 miljoen is, dan hebben we wel een probleem van degene die het eerst gekomen is. Ja. Heeft wel zeg maar rendementen. En de mensen die te laat... Maar goed, dat kunnen we niet voorzien. Nee. Hebben jullie misschien ook wel zo'n goed programma gemaakt dat gemeente en provincie en wetenschap zeggen van... Maar dan... Dat is wel... daar hebben we met de overheden ook wel een beetje over gehad. Hè? Van, stel dat dit geld er niet komt, dan moeten we toch deze regio op de een of andere manier versterken. Dan moeten misschien niet de 60 miljoen uit dit fonds komen, maar moet het ergens anders vandaan komen. Dit is eigenlijk een programma wat je sowieso zou moeten willen doen. Want ik kan me voorstellen, want dan maak ik de brug vast naar het zoetwatermanagement. Dat kun je niet laten afhangen van deze 60 miljoen. Ja. Toch?
Nee. Was er nog een andere dringende vraag, Karin? Nou, er wordt wel gevraagd, er zijn heel veel vragen die we niet behandelen. Wat doen we met die vragen? Ja. En komen die straks nog ergens te staan? Of doen we dat op het eind? Laten we dat ter geruststelling van iedereen nu vast doen. Want als er inderdaad heel veel vragen komen, krijgen we ze niet allemaal tussen nu en 8:45 ook behandeld. Hè? En er schrijft iemand mee aan verslag. Dus dat betekent dat als vragen vanavond niet allemaal op tafel kunnen komen, dat er een vraag- en antwoordlijst wordt bijgehouden en dat die ook op de website wordt gedeeld. Dus dan kunnen jullie opnieuw naar Noordwest Friesland en dan bij Gebiedsfonds kijken naar de vraag- en antwoordlijst. En dat zal dan niet morgenochtend zijn, denk ik, Karin, hè? Nee, dan denk ik, we gaan niet de hele nacht doorwerken, maar in de loop van de week moet dat wel. Ja, ik wou net zeggen, dat zal in de loop van de week. Dus hou dan de website in de gaten in ieder geval. Maar alle vragen worden in ieder geval beantwoord, ook als ze vanavond niet op tafel een plekje krijgen. Dan maken we het sprongetje van Jeanette naar het zoetwatermanagement. Neem ons daar even in mee, waar we allemaal aan moeten denken. Want jij had heel veel sheets kunnen laten zien. En dat hebben ze met en voor jou gecomprimeerd in één... Ja, heel verstandig denk ik. Ja, maar dat is wel een uitdaging dan. Hè? Maar daar zitten wel alle belangrijke aanknopingspunten denk ik in, hè Robert? Graag aan jou woord. Ja, het is natuurlijk ook de kunst om dingen even eenvoudig te houden vanavond. En vragen zijn ook nadien altijd welkom. Ik heb dus al aangegeven dat proces, dat grondwater en de bodemwater, slootwater, dat zouter gaat worden. Dat gaat de komende jaren gebeuren. Dat is eigenlijk wel een gegeven. En klimaat, we lezen het allemaal in de krant. Dat heeft een periode van 2050 en 100 jaar wordt over gesproken. En dat we dan met bepaalde zeespiegelstijgingen te maken hebben. Maar die bodemdaling, als we al weten dat bijvoorbeeld vanuit Anjem in de 30 jaar dat er gewonnen is, dat die bodem al 25 centimeter zo rustig zakt. En dat doen we allemaal niet. Het schudt gelukkig niet, omdat we heel veel plekken hebben. In plaats van in Groningen met 1 plek, dan gaan dingen schudden. Maar daar hebben we dus mee te maken. Dus we merken het niet, maar het gebeurt wel. Het is al gaande, want dat effect is natuurlijk breder. Nou, dat betekent nogal wat, want het zoute water wat je dan hebt, daar kan een plant niet van leven. Nee. Dan houden we zoiets over wat we in het wad zien. En dat is een proces wat in 1953 met de watersnoodramp natuurlijk gebeurd is in het zuiden van het land. En dan gaan kleiplaatjes, want dit is allemaal kleigrond, die gaan door het natrium, één moeilijk woord, maar dat is gewoon keukenzout wat we hebben. Dat gaat tussen die kleiplaatjes zitten, wordt enorm plakkerig. En dan is alle zuurstof uit de bodem. En dan zegt een plant, ik doe het niet meer. Nee. Dus dan kan een akkerbouwer, die kan wel ophouden. En een veehouder, die zegt, waarom wordt mijn gras geel? En we hebben al plekken hier in de regio waar de schapen niet meer uit de sloot kunnen drinken. Dus het is echt urgent. Nou, dat gebeurt. We zitten hier dus in een landbouwgebied. Dat betekent dat daar het grootste effect ook is in de agrarische sector. Landbouw, veehouderij wat minder, maar zal het ook merken. Dus het raakt agrarisch, het raakt niet zozeer de bewoner. Het heeft niet iets te maken met grondwaterpeil en dat je fundament van je huis, dat staat er los van, dat beheert het waterschap. En dat blijft op peil zoals dat met elkaar afgesproken is. Het waterschap is ook bij deze groep betrokken. Ook degene die vanuit de provincie naar dit problematiek kijkt, want het speelt op meerdere plekken. Jan en Sigrid hier aan tafel als agrarische ondernemers zijn bij de groep betrokken. Dus complimenten en alle inspiratie uit de hele totale groep hebben we en feedback gebruikt om tot dit plan te komen. Als we dus naar die effecten kijken, die zitten met name in die landbouw en niet zozeer bij de bewoners. Dus dat is ook waar we eigenlijk het zoetwatermanagement, de oplossingskant, op willen toespitsen. En kijk je dan naar nieuwe teelten, dat je andere dingen gaat doen, of hoe je de bestaande akkerbouw helpt want ik kan me voorstellen, met name de aardappelteelt flink van invloed. Ja, dat klopt. En dus met name dat laatste, want dat eerste, daar kijk je ook naar. Is er een economisch alternatief? Nou, dat is er eigenlijk niet. Hè. Je kunt bij een toprestaurant wel eens iets van een zoet of een zout groente eten. Maar dat is zo'n kleine markt, daar gaat de hele noordelijke landbouwschil gaat daar niet van leven. Nee. Dus je kijkt naar dat laatste, wat je hebt, de landbouw en de veehouderij, kun je dat verduurzamen. En die taak staan ze al voor. En dat vult elkaar vaak ook aan.
Een landbouwer die zal te maken hebben dat hij zoetwater niet vanuit het oppervlaktewater zomaar mag gebruiken. Dus we kijken met name bijvoorbeeld naar zoetwateropslag en efficiënt gebruik. Ja. Waardoor ook nog meer dingen als dat je ook je bemesting kun je daaraan toepassen. Dus dan heb je nog een voordeel. Dus het zijn geïntegreerde systemen op een landbouwbedrijf. Waardoor ze breed toepasbaar zijn en echt verduurzamen naar de toekomst. Landbouwgrond kan in waarde dalen. Dat is nu ook heel duur. Het zou in waarde kunnen dalen en de alternatieven zijn er dan niet voor. En we moeten ons goed realiseren dat er wel eens iets wordt geroepen natuurlijk, natuur. Maar dat kan de overheid doen of dat kan de Friese G of kan dat allemaal doen. Maar dan moet je wel eigenaar zijn van die grond. En in dit geval zijn ze dat niet. En de eigenaren van de grond, nu landbouwers, agrariërs, ja, die hebben dus een probleem. Want er wordt op hun tuin is het effect. En dat moeten we aanpakken. Ja. Dus dat wordt gedaan. Wat hebben we dan als insteek? Dat we zeggen, we hebben in dit geval het voordeel dat het nog een paar jaar onderweg is tot 2024. Want er zijn nu heel veel projecten. Pilots. We kijken naar die pilots, die worden landelijk gedaan. Hè. In Zeeland wordt er gewerkt, in Noord-Holland. En hier rond het Lauwersmeer, Zoet op Zout is een voorbeeldproject daarvan. SPNA daar in de buurt is er ook bij betrokken. Dus er wordt heel veel al gedaan. En we willen eigenlijk dus 50% van het bedrag, wat dan ter beschikking komt, 30%, die een derde min die 10%. Die willen wij inzetten om dat echt naar toepassing te brengen. Van pilot naar praktijk. Naar toepassing, inpassen in je praktijk. En dat krijgt dus de ondersteuning. En dan kijken we naar dezelfde dingen als haalbaarheid. En die items zal ik dan niet herhalen. We hebben 25% van het budget beschikbaar gesteld om alsnog ook weer pilots te doen. Ja. Maar we verwachten dat de komende jaren best heel veel kennis gaat komen. Misschien nog net niet uitontwikkeld. Nou, dan moet je nog een pilot doen. Een slagje doen? Ja, een slagje voordat je het gaat implementeren. Ja. En natuurlijk is er ook kennis en monitoring. Er zijn nu bijvoorbeeld is er heel veel monitoring gaande. Dat er helemaal in het gebied worden pijlbuizen in de grond gezet. Zodat we het effect gedurende het jaar... En de komende jaren kunnen meten, dus in 2024 hebben we data van 3 jaar. Wat gebeurt er in zo'n jaar en wordt het minder of juist een versterkt probleem? Ja. Dus dat kunnen we meten, die kennis die moeten we blijven verzamelen. En uiteindelijk komen we weer op dezelfde 10% uit die dan nog over is. Ja. Maar we verwachten wel... Sorry? Nou, en kan ik me dan als individuele boer melden bij het fonds? Of moet je daar ook samenwerkingen met anderen voor aangaan om massa te maken? Nee, je kunt we gaan uit van een samenwerking. Ja. Want alleen heb je niet de oplossing. Nee. Je zou zelfs, zoals je energiecoöperaties hebt... zou je ook zoetwatercoöperaties kunnen bedenken. Vanuit de gedachte, er is met een helikopter... wordt er een hele grote scan gemaakt van het hele kustgebied. En die maakt bijvoorbeeld de bodemkaarten, waardoor een boer die misschien zegt... ik wil heel graag zoetwateropslag, dat we zeggen, oké, dat wil je graag... alleen het moet eigenlijk bij je buurman gebeuren... want die heeft, de ondergrond is daar beter geschikt voor. Ja. Dus ga samenwerken, richt een zoetwatercoöperatie op... Ja. Vervolgens ga je dat in de omgeving toepassen. Want dat kun je met een netwerkje met wat leidingjes uitrollen. Het kan met buren zijn, maar het kan ook met partners in de keten zijn, zeg maar. Ja, dat kan ook. Dus dat je met iemand die op watermanagement zit, met systemen, daar zijn bedrijven voor, ik zal geen bedrijfsnamen noemen. Dan kun je daarmee samenwerking opzoeken. Ja. Maar dit moet gezamenlijk. Ja. Je kunt als meerdere boeren of je kunt in de keten met een bedrijf die systemen opzetten. Ja. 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 Dus je hebt met partijen uit die sectoren ook nagedacht over die spelregels, neem ik aan. En dat lijkt dan voor iedereen werkbaar, zo? Ja, dat is werkbaar, dat is toepasbaar. En zelf met mijn achtergrond bij de HSBC in Metselweer... zitten we er eigenlijk ook een beetje middenin. Ja. Maar we kunnen hier met een open blik met elkaar naar kijken. Precies, maar dit is dus ook zo'n belangrijk thema... waarvan je inderdaad net als met de energietransitie... maar ook met sociaal-economische vitaliteit... eigenlijk dit staat ook... Ja, het is mooi om dit met dat gebiedsfonds te kunnen doen. Precies. Maar eigenlijk moet het ook zonder meer. Hè? Het zijn allemaal uitdagingen die sowieso op je regio... Het moet zonder meer gebeuren, want ook in de verduurzaming... waar verzilting, oftewel zoetwatermanagement er één van is... dat is ook een transitie waar de akkerbouw in zit. Ja, mooi. Ik kijk even naar Karin over zoetwatermanagement... wat misschien voor sommigen ook een nieuw begrip is... maar of daar ook vragen op binnenkomen? Ja, daar zijn ook vragen op binnengekomen. Ik zal er even een paar uitplukken, 2 stuks. Zijn watermakers ook een optie
En dan wordt er bedoeld om van zoutwater zoetwater te maken. Dat is één vraag. Ja. En de andere vraag is, nou, er zijn allerlei experimenten op Texel bijvoorbeeld. Ja. Kunnen we in dit gebied ook verwachten dat soort experimenten hier gaan plaatsvinden in de regio? Watermakers en de pilots. Watermakers, daar zijn inderdaad... dit is eigenlijk een heel internationaal probleem. Dit speelt op de wereld. Overal waar je in een deltagebied zit, wij zijn een deltagebied. In Spanje kijken ze daar met name naar, dus daar kunnen we van leren. Dus daar gaan we geen geld in investeren. We kijken of dat werkt. Dan kun je uitrekenen, kan dat economisch uit. Zelfs in de Arabische Emiraten wordt er naar gekeken. Nou, die hebben iets meer pingels dan wij. Dus daar kijken we naar. Maar de verwachting voor dit gebied is laag. Wij gaan het doen met het water wat we opvangen. Kleine rekensom is dat er 850 mm water valt in Nederland. 500 mm heb je over voor gewasproductie is er nodig. Of het gras is in je gezond thuis of een gewas op het veld. Er is dan 350 mm over, wat we nodig hebben voor doorspoeling. Ja. Ook wat naar het wat moet, want die bestaat bij de mengeling van zoet en zoutwater. En we hebben dus nog wat over om mee te gaan spelen. Nou, dat is het doel van zoetwatermanagement. Ja. Heel goed. En dan die pilots, hè, van op Texel bijvoorbeeld. Want er zijn heel veel pilots in het land. Klopt. Krijgen dan de pilots van Texel bijvoorbeeld ook toepassing hier in deze regio? Wij kijken met name via bijvoorbeeld ook Peter Prins dan, die vanuit de provincie wordt ingezet. Kijken we naar al die projecten. We hebben een lijst van 65 projecten gemaakt. Dus de hele inventarisatie die is er, wat er allemaal gebeurt. Ja. In dit geval op Texel hebben ze naar 2 dingen gekeken. Zijn er alternatieven van gewassen? Ja. En dat is dus heel beperkt. En wat daar een heel interessant project is dat ze op een plek een soort zoetwaterbubbel maken in de grond. Ja. Zodat ze in tijden van droogte wel een productieve landbouw kunnen houden. Ja. Nou, dat is een heel interessante waar we naar kijken. En waar kun je dat hier in deze regio op de beste plek in de grond doen. En van daaruit buurbedrijven gaan voeden met zoetwater bijvoorbeeld. Mooi. Ja. Mooi, compleet antwoorden. Ik kijk ook nog even naar Bart, want als ik zo de kring rondkijk, want het is ook bijna 8:45 straks, hè, en dan zouden we eigenlijk stoppen. Is alles wat jullie kwijt wilden een beetje aan bod geweest, denk je? Ik denk het wel. Ja. Misschien dat ik nog een keer moet noemen dat zoetwatermanagement gaat niet over schade. Want dat is dat ontzorgingsspoor. Ja, ja. Dus schade, als er schade is er een hele aparte pot voor. Die 60 miljoen is daar niet voor. Nee. En nou ja, ik hoop dat iedereen even enthousiast was. Want ik had het over themadeskundigen. Nou, die zitten hier. Ja, dat hebben we wel gemerkt. Ik heb veel geleerd hoor, deze periode. Ik kan me voorstellen dat het leerzaam is geweest. Dat sowieso. Ja. Jullie wilden ook graag ophalen wat mensen vinden van die spelregels. Nou hebben we daar een aantal verduidelijkende vragen voor gehad. Dat lijkt misschien bij jullie hier en daar nog wat tot redactie van. Hebben we het dan helder genoeg gemaakt? We hebben geen afkeurende woorden gehoord, hè, Karin? Mensen die vraagtekens stelden bij of iets wel. Nou, er komt van alles binnen hoor. Er komt van alles wel binnen. Maar het gaat meer over detailniveau. Dus de vraag is wel even of we dat hier nu moeten noemen. Ja, er wordt bijvoorbeeld ook gezegd van zou je het fonds niet helemaal als een soort dividendfonds moeten gebruiken. Dat is 2 of 3 keer genoemd. Ja. En dat je het ergens neerzet, dat je het geld verder opspaart. En dat je het niet versnippert in allemaal kleine onderdelen. Dat wordt ook meegegeven. We hebben daar wel natuurlijk in gedachten al een keer in de grotere commissie bijgezet. Dat het Noorweegse model, allerlei varianten zijn genoemd. En dat dit een start is die je eigenlijk krijgt. Maar dat je, als men gaat boren, zou uit iedere kuub een stukje moeten komen waarin je blijft ontwikkelen. Ja. Maar dan moeten we de overeenkomst suggesties in de rand worden meegenomen. Ja, maar we zijn ook. We gingen het niet hebben over het gebiedsfonds op zich. Maar jullie hebben als uitgangspunt een aantal zaken meegekregen. Daar ben je mee aan het werk gegaan. Dus al die vragen pluizen jullie heel zorgvuldig de komende week, 2 weken met elkaar door. En dan kunnen we nog even naar die kalender kijken. Hè? Want dan gaan jullie dus in maart dat afronden en overgeven aan de provincie. We gaan in februari nog een vergadering hebben. En dan gaan we wat hier verzameld is bespreken. Kijken of dat leidt tot bijstelling van onze spelregels. Of leidt tot verduidelijken van onze spelregels omdat dingen onduidelijk zijn. Ja. En als er nieuwe ideeën zijn, dan kunnen we daar natuurlijk ook over spreken. En wat dat betekent. Vervolgens maken we daar een rapport van. En dat gaan we aan onze opdrachtgevers in maart presenteren. Ja. En
dan ligt het daar. Ja. En dan moeten zij daar wat van vinden. En zij moeten dan de gebiedscommissie in oprichting ook gaan omzetten naar de gebiedscommissie zonder die IO erachter. Ja. En dan moet je Ja. er echt mee aan het werk. Ja. Is er een van jullie die zegt, ik heb nog een nabrander, want ik had me voorbereid de hele dag en ik wou iets kwijt en dat is me niet gelukt? Ik heb veel gehoord en volgens mij is heel veel aan bod gekomen. Ja. Ik heb geen nabrander. Oké, hartstikke goed. Jij? Nee, dank voor iedereen die hier heeft aangesloten. Mooi, ja. Dus, ja. En Jeanette? Nee, ook geen niet? nabrander. Nee, Hartstikke goed. Kijk ik wel naar Karin nog. Komt er nog één binnen waarvan je zegt, nou, als we er toch nog zijn live, dan doen we die nog? Nou, de presentatie, of die wordt gedeeld, Ja. nou, dat gaan we natuurlijk doen. En alle vragen komen ook op de website met antwoorden. Dus ik denk dat dat even als laatste. Ja, helemaal goed. Laten we dat gewoon nog één keer vast. Dat staat volgens mij ook op een sheet Ja. die nog even op het scherm van iedereen kan worden gedeeld ter afsluiting. Wil je op de hoogte blijven? Kijk op de website matheusfriesland.nl en dan /omgevingsproces Ternaat. Want daar staat alles op wat betrekking heeft op het brede omgevingsproces. Als je dan doorklikt naar het gebiedsfonds, dan kom je ook terecht op het werk wat jullie meer met elkaar hebben verzet. En daar zie je dus ook de handouts op met de spelregels die daar staan. Er is 1 algemene over het werk wat jullie met elkaar hebben verzet. En is er 1 voor elk thema. Ja. En je kunt je daar inschrijven ook voor de nieuwsbrief. Hè? Ik zei dat eerder, dan blijf je in ieder geval goed aangehaakt. En mocht er dan ook nog iets zijn na vanavond dat je denkt, dat sms-nummer of WhatsApp mag ik niet meer gebruiken, dan staat er ook nog een e-mailadres in beeld. k.wierda@matheusfriesland.nl. En dat is Karin, die daar stond de hele avond. En als u denkt, ik heb een nabrander, ik vind het toch belangrijk dat ik die nog onder de aandacht breng van de commissie, dan mogen mensen ook nog naar jou mailen. Hè? Zeker, graag zelfs. Ja, Hartstikke goed. super. Nou, dan hoop ik dat iedereen goed geïnformeerd is. Dat het informatief was. Dat het ook een beetje leuk was om er naar te kijken. Dat het enthousiasme van jullie, volgens mij zeker, is overgekomen bij iedereen thuis. Dat jullie daar met plezier en heel veel energie aan hebben gewerkt. En dan wens ik jullie succes en wijsheid. En ook weer plezier bij het afronden van dat geheel. En ik dank iedereen thuis die vanavond live keek voor het kijken. En ik zeg daarbij ook, als je nou denkt, verrek, dit is voor de buren interessant. En ik zag net, die waren met de hond aan het wandelen en die keken niet. Zorg er dan voor dat ze dat linkje morgen in ieder geval aanklikken. Hè, want dat komt op de website te staan. Deel dat ook via social media. Want het is mooi als zoveel mogelijk inwoners van de regio op de hoogte zijn van wat er gebeurt. Dank voor het kijken en wie weet tot een andere keer. Fijn dat u er was. Dag, fijne avond.